Omroep Friesland. Sneun in Friesland. Het is een kwartier of fjouwer bij Sneun in Friesland. Wij hebben geregeld contact met Wilfred de Jong. Hij is de wetvier van het Sterke Jerke Fjouwer-project. En er gebeurt van alles rondom dat project. Sterker nog, er wie joert zelfs een Ierpendai op de werf in Haas. En Wilfred de Jong hier de eer om daar de hele dag bij te staan. Lekker man, Wilfred. Ja. Lekker man, nee, het was hartstikke leuk, maar om het nou lekker te noemen, man, ik zit inmiddels voor open haard, want het was zo verrekte koud, het trekt je door de benen naar boven, maar wat een mooie dag verder hoor. Ja, wie er een grote belangstelling, Wilfred? Ja, we hadden een enorme belangstelling. Dermate veel, dat konden we allemaal niet handelen, want we zitten natuurlijk wel met corona, we mogen maar zoveel mensen uitnodigen. Ja. Want dat moet in kleine groepjes met bloktieden. Dus ja, we waren ver overvraagd. Dus het zit er dik in dat we nog een tweede keer dit gaan organiseren voor die mensen die we nou teleurstellen moesten. Ja. Nou ja, dat is op zichzelf natuurlijk een goed teken dat er zo volle belangstelling voor is, hè? Ja, het is natuurlijk ook machtig om te zien. Ik bedoel, ik had al eens eerder tegen die zei, moesten we daar morgen ook een keer langskomen, anders gaan we er samen mee. Want het is natuurlijk fantastisch om te zien hoe groot dat ding wordt als je daar zo leidt. Ik weet wel dat hij straks op bewaarden zit en is een notendopje. Maar nou, het is magnifiek, magistraal, majestueus. Mooi, ja, majestueus, ja. Nou ja, dat ken ik hartstikke door. Ik ken die balken, of die grote buizen lezen, joh. Man, dat is toch geweldig om te zien. Nou ja, dat is mooi, dus er komt wel meer achter wij. Tom, maar eventjes naar wat zaken zien. Bij de Tempel van de Bouw, hoe gaat het daarmee? Nou, we liepen in eerste instantie wat achter en dat bleef ook achterlopen, want dat halen we nooit meer in. Hè. We hebben natuurlijk wat pech gehad met de levering van de wrangen, die moesten sneden worden. En het bedrijf wat dat deed, er zijn 2 bedrijven die dat kenden, die zaten beide vol. Dus we moesten wachten tot 1 het klaar kreeg. Nou ja, dat is nou allemaal klaar. De bouw gaat nou heel erg snel. Als je het zo zien, dan denk je in die paar weken dat ze bezig zijn van nou jongens, over een week is die klaar. Maar zo is het natuurlijk niet. Het is het grove werk en dat gaat snel. Maar daarna komt het fijne werk. Het afwerken van de boutjes, de moertjes, de schroefjes. Dat gaat gewoon heel veel tijd kosten. En met verf, noem maar op. Dus de planning is, en als alles een beetje met zit, dan zou die voor de bouwvak zou die klaar wezen moeten. Okay. We hebben daar nog even gesproken met de leverancier van het hout. Nou, die zei ook al, jongens, ik moet het weten, want ik heb 7 weken levertijd. Dus we gaan zien hoe we daar weer een mouw aan pakken kunnen om dat te versnellen. Bouwvak, dat is uw referentiekader, Wilfred, voor de Sterke Jerke Fjouwer. Hoe zit het financieel eigenlijk? Hoe gaat het? Nou, we hebben wel een beetje tegenvallen. Dat moet ik eerlijk in wezen. De staalprijzen die binnen de laatste maanden omhoog geschoten. Dus ja, daar komen we toch aanmerkelijk duurder uit dan dat we in de planning hadden. Sowieso doe ik een oproep als mensen nog ons sponsoren willen, donateur willen worden, maar ook op sponsorgebied. We kunnen van alles gebruiken. Ik noem maar wat: navigatie, verlichting, accu's, reddingsvlotten, verstaging, opblaasbare zwemvesten, et cetera. We hebben nog zoveel nodig. Dus als mensen iets van dit soort artikelen ons zou willen sponsoren of tegemoet willen komen, dan houden we ons daar zeker voor aanbevolen. Ja, begrijp ik. Het is net zo dat het zo financieel knipt dat het proces helemaal tot stilstand commercieel? Nee, okay. Zo is het ook niet. Nee hoor, nee, die bouw dat is rond. Financieel krijgen we dat wel rond. Alleen ja, het neemt wel een stukje van onze buffer weg, waardoor we voor het vervolg toch weer wat extra mogelijkheden moeten zien te zoeken. Ja. Maar het gaat gewoon door, dat is geen enkel probleem. Nou, begreep ik. Oké. Dan zeg ik op Facebook nog wat leuks voorbij komen van Betty met die set kaarten. Zo, wat is dat precies? Ja, we krijgen hele leuke dingen aanboden. En Betty Spits, ik zag het gisteren ook voor het eerst, dus ik denk ik geef het aan die door. Die het een set kaarten maakt, 6 stuks met 6 verschillende afbeeldingen. Ja, die verkoopt ze voor €15 per pakje. En per pakje gaat er dan €2,50 richting Sterke Jerke. Dat is die spontane acties waar wij niks van weten, waar we ineens met positief confronteerd worden, als ik het zo mag noemen. Ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Nou, en zo zit er nog wat in de pijplijn. Als dat doorgaat, nou dan heb ik weer een hele leuke primeur voor die Geert. Maar ik wil eerst afwachten of het lukt. Maar als het lukt, dan is het weer dan heb ik zoiets leuks. Nou, hartstikke mooi. En nou maar toch zien dat waarom wist, Wilfred? Ja, maar ik warm aardig op. Op punt 1 van die warme stem van dat scheelt natuurlijk ook. Dus vanaf die kant komt de warmte. En ik zit voor de open haard. Nou, die combi, het is bijna stereo warm, dus dat komt goed, Geert. Oké, vroeger hebben we ooit toch dat er quadrofonie komen, zo, dat is er nooit van komen.
Nee. Maar nee. als ik nou wat sterke Jerkeliertje draai, dan komen we toch in de buurt, of net dan? Jazeker, en daarover gesproken. Waarschijnlijk wordt aanstaande woensdag de Friestalige en Engelstalige versie opgenomen. Juist. Ik heb dit nog even Frans van der Borg, heb ik nog even met in Petierleid, zoals jullie dat zo mooi noemen. En die zei, nou, woensdag gaan we waarschijnlijk de studio in. Dus dat zou mooi wezen. Griet Wiersma heeft het in het Fries vertaald. Ik had de Engelstalige versie aanleveren. Nou, als dat woensdag opgenomen wordt, dan is het binnenkort weer een leuke primeur ook nog daarbij. Nou, en dan doen we het nou bij de song die al opgenomen is in het Nederlands. Sterk Jerke. Dank u wel. Hey Geert, Wilfred. goed weekend. Jo, hetzelfde jong. Hoi, hoi. Hoi. 7 jonge kerels met een missie bouwden een vlot en voeren uit. Saving the ocean was hun credo, maar een avontuur werd gestaakt. Sterke Jerke, hij komt weer terug. De plastic soep moet worden opgeruimd. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. It's time to realize this can go on. Verkwist niet onze aard, maar denk erom. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. De Jerke strandde op Bonaire. Een storm dreef hen naar de kust. Ontbering ten spijt, het avontuur was ten eind. Maar na 40 jaar zijn ze terug. Sterke Jerke, hij komt weer terug. De plastic soep moet worden opgeruimd. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. It's time to realize this can go on. Verkwist niet onze aard, maar denk erom. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. La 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 la. La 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 la. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. It's time to realize this can go on. Verkwist niet onze aard, maar denk erom. Het is veel te laat, maar beter laat dan nooit. De wereld wordt er beter door. De wereld wordt er beter door. De wereld wordt er beter door. Ja, boem. De Sterke Jerke song in het Nederlands. En er komt dus een Friese versie van Griet Wiersma en mogelijkerwijs nog een Engelse versie.